Een pakhoes vol sniepsnaren. Voor Ik Ben Benijd is uw panel alle dagen op zoek naar cultuur in Friesland. Joet jouwt Wopke haar oordeel. De oldtimers hebben hier allemaal hun eigen verhaal. Citroën die heeft meegespeeld in de film Help de dokter verzuipt. Oh. En deze auto is te water geweest. Jongens, is er een sigaretontstekker onder? Ja, mooi niet? Ja. Ze wisten wel hoe ze het aan moesten vroeger. Ja. En zo regelden ze vroeger het geluid. Nou. Wij herdenken hier in het jaar 2015 de sterfdag van Marie-Louise. Die kwam hier in 1710 naar Leeuwarden toe. En er zijn allerlei activiteiten geweest. En wij hier hebben dus de mode en de kant. Nou had ik bedacht dat ik jou wil leren kantklossen. Nou, dan zie je wel geduld hebben aan te denken. Oh, dat heb ik heel erg. Oké. Deze blauwe draad is jouw loper die er doorheen gaat. Nou tel je tot 4. Nou, dat is nou te doen. Nou gaat klosje 2 gaat over klosje 3. Ja? Klosje 2 en 3 gaan over 1 en 2. En dan weer klosje 2 over 3. Nou jij. 2 over 3. 2 over 3. 2 en 4. 2 en 4 Over 1 en 3. En 3. Dat is die kant op. Nee, ertussenin. Oh, ertussenin. En we zijn ongeveer 12 jaar. 2 paar weg, 2 paar nieuwe erbij. Draaien, de witte. Verschrikkelijk. En de blauwe. De blauwe. Over de witte. Over de witte. En de witte over de blauwe. De witte over de blauwe. Oh, ik leer dit nooit. Verschrikkelijk. Jawel, een beetje geduld. Ik ben meer van de muziek en ja, het een beetje roeger om zo te zeggen. Als je naar je museum koophandel gaat, dan verwachten je net oldtimers, trein, oude radio's en zeker geen kantklosserij. Maar interessant.